Afgelopen weekend stond het Schouwburgplein 2 avonden in het teken van live muziek. Toeschouwers konden vrijdag van een soul-funkband genieten en op zaterdag was er voor het eerst zomercarnaval in Venray. De Royse Hofkapel trad deze avond samen op met Ben Verdelle en Weedree. Een unieke samenwerking waarbij het voor de Royse Hofkapel ook bijzonder was om in de zomer op het podium te staan. Maar wij zijn natuurlijk nu al weken bezig met het repertoire en het opbouwen. Dus ja, we zijn er nu een beetje gewend. En we hebben afgelopen dinsdag met Ben Verdelle mogen repeteren. Ja, dat was gewoon hartstikke leuk. Dus wij zijn al een beetje in de stemming. En nou ja, vanavond het feestje. Hè? Ja, en hoe gaat het vanavond? Ja, super. Ja. We hebben gewoon ontzettend veel mensen op het plein en dat doet veel. Dus dan speel je heel lekker. Hoe zijn de reacties? Ja, tot nu toe goed. Sommige mensen zeggen ook van ja, het is wel een beetje vreemd. Zomercarnaval. Maar ja, het is gewoon een feestje eigenlijk. Rio in Rooi was een initiatief van Café Hulsman, Theatercafé De Artiest en Café Bubbles. De vrijdagavond werd hier aan toegevoegd als afscheid van Wilbert van Waaijenburg, uitbater van De Artiest. Sinds vandaag heeft Schouwburg Venray de horeca-activiteiten weer in eigen beheer genomen. Voor Wilbert komt er na 20 jaar horeca even een rustigere periode aan. Ja, wat ik hierna ga doen. Ik ga eigenlijk even niets doen. Ik doe wat kleine klusjes links en rechts. En ik wil graag ook nog iets op de markt gaan zetten. Maar daar zijn we nog heel lang mee bezig. Maar eigenlijk even niets. Heel veel tijd besteden aan vrienden, familie en mijn lieve vrouw. Die misschien in de laatste 20 jaar iets te weinig aandacht hebben gekregen. Maar dat gaan we helemaal goed maken. Want je doet dit dus nu al 20 jaar. Als je terugkijkt op die tijd, wat is dan wel een mooie herinnering? Een mooie herinnering is dat ik enorm veel mensen, fijne mensen heb leren ontmoeten, leren kennen. We hebben enorme mooie evenementen gehad. Ik noem het René Vroger, 100 jaar Rabobank, Volumia, Carnaval, Kermis. Ja, dat is eigenlijk te veel om op te noemen. Dat is echt, ik heb een super tijd gehad, mede ook namens mijn fijne collega's altijd op het plein. En nou komen de aankomende tijd nog meer evenementen op het Schouwburgplein. Kom je dan wel nog even langs? Ja, ik heb besloten bij de Rouge aan de bar aan de linkerkant te gaan hangen. En met de kermis aan de andere kant. Nou, dat heb ik nooit echt meegevierd, die volksfeesten. En dat gaan we nu wel meemaken. Lijkt me heel leuk. Geen van de bezoekers had zich verkleed. En handschoenen aandoen om in de kou het bier vast te kunnen houden was ook niet nodig. Wel was er een avond lang alleen maar carnavalsmuziek. Een nieuwe ervaring voor de Venraynaren. Een leuk initiatief. Alleen een beter weer nou. Het is lekker iets anders dan in de winterdag. Heel vreemd. Waarom? Ik ben niet van de zomercarnaval, ik ben van de echte carnaval. Ja, ik vind het heel leuk. Ja, ik ben er net, maar heel leuk. Zou het altijd moeten zijn. En komt het een beetje overeen met carnaval? Nee, absoluut niet. Nee. Op het Schouwburgplein worden steeds vaker evenementen georganiseerd. De aankomende tijd staan openluchtbioscoopavonden en het evenement Smaak zit tussen je oren nog op de planning. En ook Venray on Ice wil graag terugkeren op het Schouwburgplein. Toch zijn er echter ook wat strubbelingen met omwonenden vanwege de nodige geluidsoverlast. De geïnterviewde bezoekers hebben hierover in ieder geval allemaal hetzelfde standpunt. Nou, ik denk dat het centrum moet bruisen, dus ik denk wel dat als je ervoor kiest om in het centrum te wonen, dat je ook kiest voor een aantal evenementen. Dus ik vind het prima dat er zoveel mogelijk evenementen zijn. Nou ja, net zoals Venray on Ice bedoel je dan misschien ook. Ja, dat is echt zonde. Jammer, maar ja. Jammer. Ja, je weet dat je in het centrum gaat wonen, dus dan kun je daar last van hebben. Dan kies je voor, denk ik. Nou, de mensen die hier gaan wonen, die weten dat hier activiteiten worden georganiseerd. En daar moeten ze maar rekening mee houden. De organisatie heeft besloten Rio in Rooi tot een terugkerend evenement te maken. Elk jaar is tijdens Kermisdinsdag de traditionele opening van het schooljaar in Veulen. Vandaag was dit een extra bijzondere dag.
aangezien dit het laatste jaar van de Antonieschool is. De kinderen hoefden vandaag niet in de schoolbanken te zitten. Samen met docenten en ouders gingen zij buiten aan de slag met het thema verkeer. Vandaag hebben we eerst het knutselen van allerlei voertuigen, waarbij gekeken wordt naar wat zit er eigenlijk allemaal aan een voertuig. Daar worden ze straks ook op beoordeeld. We hebben vanmiddag een heel spellencircuit in het dorp zelf, waarbij allerlei verkeersspelletjes zijn, een verkeersquiz en een fietsparcoursje en dat soort zaken. En op het einde doen we nog een skelterrace hier en dan kijken we ook welke van de karren gewonnen heeft. Op de school zitten in totaal nog 36 kinderen dit jaar. 11 hiervan zijn leerlingen uit groep 8, die volgend jaar vertrekken. De school is dus te klein geworden om haalbaar en kwalitatief onderwijs te kunnen blijven bieden. Daarom fuseert de school na dit jaar met de Meent in Leunen. Een droevig besluit voor de ouders in het dorp. Ja, ik vind het heel erg. Ja, het is heel jammer. We hebben zo'n mooi schooltje, ja, met alles erop en eraan. Een actieve, fijne leerkrachten, een fijn dorp. En ja, het gaat dadelijk weg en ik vind het heel erg. Ja, het is heel dubbel natuurlijk. Ik bedoel, ja, je wilt natuurlijk de beste kwaliteit onderwijs voor je kind. Maar je moet ook wel heel reëel zijn. Ja, is het nog te behalen met zo'n klein aantal? En dat is, ja, ik sta er natuurlijk ook weer iets anders in, want mijn oudste zit in groep 8. Dus ik heb een iets andere inbreng en mening, denk ik, daarin als iemand die wat jongere kinderen heeft. Dus ja, maar even goed voor het dorp, voor de dorp op zich is het niet prettig. Neeltje zelf kwam ook met een bijzonder plan een aantal jaar geleden. Meer vrouwen aan een vrijgezelle man te koppelen via All You Need Is Love, zodat er te zijner tijd weer meer kinderen geboren zouden zijn in Veulen. Helaas heeft deze actie niet geholpen. Nee, het is niet helemaal gelukt. Het was wel een goede actie van Neeltje, ja. Maar we hebben veel bekendheid gekregen daarin. Maar ja, helaas heeft het niet helemaal mogen... Ik had misschien ook wel iets meer van All You Need Is Love verwacht. Maar... Ook de docenten betreuren het feit dat de school moet sluiten. Eind juni echter liet wethouder Twan Jansen zich uit over het feit dat hij bereid zou zijn om financieel bij te springen om de Antoniusschool in Veulen nog 1 jaar langer open te houden. Voor de school kwam dit ook als een verrassing. Nou, we zijn heel benieuwd, want de vraag ligt inderdaad bij de politiek. We hebben nog geen antwoord gekregen, want voor ons was het een verrassing. Dus wij wachten af. Toch blijven de medewerkers van de basisschool realistisch. Ze verwachten niet dat er nog een verandering in het besluit komt. Nou, het besluit voor deze school staat vast, want we weten, groep 8 vertrekken er 11 kinderen. We worden steeds kleiner, ja, en de landelijke opheffingsnorm is 23. En we hebben dit jaar natuurlijk al extra personeel wat we moeten bekostigen. En dat zit er voor een tweede jaar echt niet aan. Het laatste jaar van de Antoniusschool wordt voor de docenten en leerlingen een bijzonder schooljaar dat zij gezamenlijk op een speciale manier zullen afsluiten. Basisschool Petrusbande hield vandaag een verkeersactie. Samen met alle leerlingen werd door middel van stoepkrijtpijlen de gewenste rijrichting rondom de school duidelijk gemaakt. De Petrusbandenschool is omringd met straten. Een van die straten is de Burgemeesterschoolstraat. Met de actie van vandaag wil de school de ouders duidelijk maken dat ze het beste via deze straat kunnen rijden als ze hun kinderen ophalen. We zijn een school en zoals iedere school zijn we ook bezig met de verkeersveiligheid rondom school. En zeker omdat we een grote school zijn hebben we een aantal pieken per dag. En tijdens de pieken is het ontzettend druk. En nogmaals, de verkeerssituatie kunnen wij niet wijzigen, want die is zoals het is. Maar we kunnen wel iedereen vragen om mee te werken en mee te denken om het zo veilig mogelijk te maken. En dat is wat we met z'n allen willen, het zo veilig mogelijk maken voor de kids. De Petrusbandenschool ligt in het centrum en er is weinig parkeergelegenheid. De actie is niet alleen bedoeld om ouders met de auto een goede richting op te leiden. De school hoopt ook dat de ouders gestimuleerd worden om niet met de auto te komen. En we proberen de ouders vooral te benadrukken, kom met de fiets of te voet. Parkeerplaatsen bij creëren is natuurlijk geen optie hier. Dus we willen vooral de mensen stimuleren om met te voet dan wel de fiets te komen. En snappen mensen dat? Doen ze dat ook? Nee, dat is nog niet echt. Er zijn er veel die dat vooral wel doen. Er zijn natuurlijk ook kinderen die van verder weg hier komen op de Petrusbanden. En ja, gemakshalve gebeurt het toch vaak dat mensen met de auto komen, de kinderen even afzetten en doorrijden natuurlijk naar het werk. Ook heel begrijpelijk natuurlijk, maar ja, het is toch niet heel erg wenselijk hier in deze omgeving.
De kinderen waren druk in de weer met het stoepkrijt. Al snel was de hele straat gevuld met de meest kleurrijke en diverse pijlen. De kinderen hadden van tevoren goed uitleg gehad over de actie en wisten dan ook duidelijk waarom ze vandaag de handen uit de mouwen staken. We zijn aan het krijten op de straat, omdat het heel druk is op school altijd. Ja, met de auto's en zo. Want hoe gaat dat normaal met de auto's? Ja, het is altijd wel druk voor de school als je hier naartoe fietst of zo. Wat ben jij vandaag aan het doen hier? Pijlen en tekenen. En waarom doen jullie dat? Dat de mensen weten welke kant ze op moeten en dat het niet zo gevaarlijk is. Na afloop werd er vanuit een hijskraan van boven een foto gemaakt van alle kinderen en het eindresultaat. Schouwburg Venray heeft een nieuwe horecamanager. De leiding van theatercafé De Artiest komt nu in handen van Paul Fransen. Fransen was al eerder horecamanager van De Artiest, maar werd begin 2000 ontslagen door het toenmalige bestuur dat kort daarna zelf het veld ruimde. Vanaf 1 september is de exploitatie van theatercafé De Artiest weer in handen van de Schouwburg zelf. De afgelopen 12 jaar was het café verhuurd aan Wilbert van Waaienburg. Het Schouwburgbestuur besloot de exploitatie weer in eigen handen te nemen om op deze manier teruglopende subsidies aan te kunnen vullen. Schouwburgdirecteur Fred Weijers legt de keuze toe. Nou, we hebben een hele zorgvuldige sollicitatieprocedure achter de rug. Er hebben veel mensen gereageerd op de advertentie. En uit die kandidaten hebben we een aantal kandidaten geselecteerd waarmee we gesprekken aan zijn gegaan. En vervolgens zijn we een aantal ook nog de presentatieronde ingegaan. En de presentatie van Paul Fransen was gewoon eentje die ons heel goed stemt. Daarin zie je gewoon dat hij aanvoelt, Paul, waar we naartoe willen. Fransen is geen onbekende in de Schouwburg. In 1999 werd hij eerder aangesteld als horecamanager. In conflict met het toenmalige Schouwburgbestuur leidde nog geen jaar later tot zijn ontslag. Zijn aanstelling zal ongetwijfeld vraagtekens oproepen bij sommige Venraynaren. Nee, dat kan ik me nauwelijks voorstellen. Wij zijn een bedrijf 13 jaar verder. Er is zoveel veranderd. En wij hebben met elkaar een zeer zorgvuldige koers uitgestippeld. En Paul Fransen, dat is een man met zoveel horeca-ervaring. Ja, dat gaat zeker slagen. Het huidige bestuur heeft dus alle vertrouwen in Paul Fransen. Paul zelf is ook in zijn nopjes met deze nieuwe uitdaging. Ik ben ontzettend blij. Ik heb een heel groot theaterhart en ik ben gewoon ontzettend trots dat ik een bijdrage mag gaan leveren aan dit fantastische bedrijf, ons theater. Theater en café vallen nu samen onder het Schouwburgbestuur. Dat betekent dat er een intensievere samenwerking zal ontstaan tussen horeca en theater. Ja, zeker. Kijk, we gaan in elk geval gastvrijheid uitstralen. Mensen moeten met plezier naar dit theater komen. Er zijn voldoende theaters in de regio. Ik zeg altijd, we komen niet naar de Schouwburg voor een kop koffie, maar ze blijven er wel voor weg. Je hebt in de straal van 50 kilometer zoveel keuzes om Joep van 't Hek of welke artiest dan ook te zien. Waarom kom je naar Venray? Nou, dat is gastvrijheid. Mensen moeten het gevoel hebben dat ze hier welkom zijn. In een totaalpakket, eten, drinken en theater. Met de komst van Paul Fransen gaan er ongetwijfeld enige zaken veranderen binnen de Artiest en de Schouwburg. Uiteraard, in de toekomst, waar nieuwe mensen zijn, zullen er ook zeker veranderingen plaatsvinden. Maar op dit moment, waar het om gaat, is dat theater en horeca, dat willen we met elkaar gaan verweven. En dat is het belangrijkste. En als je dat gaat doen, dan komen er ook zeker hele mooie dingen uit. Wat ook verandert, is dat Paul Fransen zijn functie als vorst van de Pielhaas neer gaat leggen. Dit was een van de voorwaarden van het Schouwburgbestuur om zo enige schijn van belangenverstrengeling te vermijden.